Welcome. This is een special boodschappen en special video's. En dit gaat over de 13e sterrenbeeld. Oké, want de informatie is niet allemaal out there. En dit gaat over de 13e sterrenbeeld. Dat is vanaf 2011. NASA heeft het bekend, maar heel veel van onze energy vibration workers of light workers heeft dit allemaal geweten. Oké, dus voor sommige mensen dit zal best wel een verrassing. En het is de tijd omdat in 22 februari 2017. Ik weet zeker dat jullie allemaal hebben het gevoel hiervan gevoelen in je energy oren en dat soort van dingen. Dus het is nou tijd om jullie om even uit te leggen wat precies is het veranderen en de verschuiven van de aarde. Hoe dat heeft een invloed op u als een mens. Omdat je woont op deze planeet. Oké? This video, misschien gaat het een uurtje of zo, maar het is zeer belangrijk dat iedereen hier even aandacht aan deze video even gespendeerd vanwege doordat de informatie in deze video moet wel op de juiste manier aangenomen via je essen, oké? Om bepaalde situatie van jezelf even te verstaan. De verstand van de verandering van je lichaam. De verstand van de verandering van de maatschappij. De verstand van de verandering van de mensen rond jou. De verstand van de verandering in de mensenheid, oké? Want als de harde veranderen, dan worden wij ook als mensen veranderen, oké? Onze energy vibration is veranderd. Zoiets als je verhuist naar een ander huis, je energy vibration is veranderd. Je verhuist naar een ander plekje, je energy vibration is veranderd. Je verhuist naar een ander land, je energy vibration is veranderd. Dus waar je gaat, zit altijd een verandering van je energy vibration. En dat kan je even zien in je oren. Oké? Alright. Ik ga even van het, zoiets als het begin. Even punten om te laten leiden tot de 13e planeet. En dat heette Ophiuchus. Ophiuchus. O-P-A-I-U-C-H-U-S. Oké? Je krijgt de naam zo met alle informatie. Oké. Wij zijn opgegroeid en geboren in de derde dimensie. De derde dimensie is waar alles over de materialistic aspect. Oké, dus we krijgen heel veel heel minder informatie. Omdat meestal van ons, die luisteren naar deze boodschappen, kan dat de nieuwe kristalkinderen luisteren hier naartoe, omdat ze weten over de verandering. Oké, waar ga ik beginnen? Als we gaan even terugkijken in 2012. 2012 was de tijdspan van de verandering van de aarde. Daar was heel veel informatie over wat gaat gebeuren. 3 dagen alleen donker en dat soort van dingen. Heel veel informatie ging rond. En ik heb gezegd tegen mensen in de chat, maak geen zorgen erover, omdat het komt best wel goed. Oké, het gaat niet gebeuren. Het is wat u, die connectie met de universe en onze gedachten. Oké, want je moet zien dat wij zijn allemaal een network. Oké, we zijn connected. Ook als je kan niet zien de connectie tussen u en iemand anders, daar is een
een linie, een line connect met andere mensen wat je kan niet zien, oké? En dat is een linear line. Oké, en voor veel mensen gaan denken, ja, dat is gewoon flirtcore, onzin en dat soort van dingen. Nee, het is hopen op je bewustheid, je onweten. Begin jezelf vragen te stellen. Oké, we gaan even terug naar 2012. 21 december 2012 zal daar groot verschuiven. En dat groot verschuiven was met de onbewustheid van wie je bent als een mens. Oké? Dus je realiseert, want in de jaar 2013 in Nederland begin een verstijging van mensen die zijn geestelijk niet meer goed in orde. En dat komt door de verandering en de verschuiving van de aarde. Vanwege door de aarde beginnen meer energy vibration van genezing vanuit de universe. Dat is gestraald door de zonlicht en straalt door de atmosfeer al in de aarde. Dus dat verschuiven de aarde en verschuiven de onbewustheid van de mensen uit. Oké, this is heel diep. Heel zwaar, maar het is zeer belangrijk dat als je bepaalde dingen niet hiervan verstaan, mail me alsjeblieft. En dan vraag mij, ik zal best wel een video doen om bepaalde, iedere vraag zal ik een video doen om mensen echt een beter verstand hiervan om te hebben. Omdat wij als Nederlanders moeten wel realiseren dat als één ding maken verschuiven, moet die andere, oké? Want de harde zit in een access van verschillende planeten. En het gaat rond de zon. Alle planeten gaat rond de zon. En daarom, nogmaals, alle planeten hebben een connectie met iedereen op deze aarde. Maakt niet uit wie je bent. Als je bent een wezen of whatever. Of je bent een UFO of whatever. Of je komt van een ander universal system of planetary system. Je bent connected met de zon en die andere planeet. Oké? Voor de mensen dat is in Nederlands geboren. Voor de mensen dat is in Nederlands geboren. Het is zeer belangrijk dat je gaat even je eigen birthchart gaan opzoeken. Om te zien wat voor planeet was was around jou in de tijd dat de plekje waar je bent geboren. Het is zeer belangrijk, de tijd en de plekje waar je bent geboren. Omdat dat gaat heel veel informatie om je geven. En dan ga je even realiseren wat is de verschuiving dat gebeurt en hoe deze verschuiving in 2012 ga jij even een invloed op jou op jij als een mens, oké? Want dit is zeer belangrijk. Je birthchart, ik heb het altijd gezegd, oké? De verandering heeft mee te maken en daarom heel veel van jullie raken uit balans sinds de jaar 2013, want het begin van 2011 begint mensen uit balans te raken, dat soort van ding. Want in 2012 merk ik, en ik begin mijn blog zielzoektocht.com en deze site en de blog begin en het wordt een heel grote site geworden. Nou, het is best wel geworden dat deze informatie is zeer belangrijk voor iedereen, oké? Omdat voor de mensen die ondergaan, hebben onbalance in je mental, geestelijk en physical. En de mensen die is bang om buiten te gaan. De mensen die gaat onder psychic evaluatie.
en naar de Ria en naar die en naar alle de psychic onderstelling. Dit is zeer belangrijk voor jullie, omdat die medicine world hebben hier niet bekijken, omdat wat gebeurt is dat de medicine world bekijken van wat ze kan zien en niet wat ze kan niet zien. Oké? Dus jullie gaat even met de situatie dat ja, ik begin dingen om te zien en ik word een beetje gek van, weet je, omdat je wordt bang van, omdat het is niet iets wat is normaal in de 3-dimensie. En wat gebeurt, omdat heel veel mensen hebben ze dieet veranderd, wat gebeurt is dat je derde ogen begint te openen en je begint de veil of de sluis is nou dunner en jij kan daardoor zien. Oké? Dus voor heel veel mensen je wordt bang. Voor heel veel mensen je wordt uit balans. Je wordt bang in je huis. Je wordt bang om buiten te gaan omdat je ziet de dingen. En je stil als je gaat even naar de instelling en probeert uit te leggen. Ze snapt niet precies wat is aan de hand. Dus ze geven je medicijn en dat medicijn maakt je gewoon meer paranoid en je kan niet omgaan met bepaalde aspecten. Dus je raakt uit balance. Als ik heb gezegd, als mensen snappen niet dat de lichaam, de hersen en de ziel werken samen. Als die 3 dingen zijn uit de balans, wat krijg je is dat je wordt achteruitgevallen. Je wordt helemaal gek en paranoid. Je raakt in depressie. En dan blijf je in dat cirkel. En je gaat zo. En daarom is daar zoveel zelfmoord en poging. Dat soort of ding. Omdat mensen kan niet uitleggen aan iemand wat precies aankeer ze. Oké? Omdat die andere persoon over die andere kant van de tafel snapt niet wat u meemerkt. En je wordt gewoon op een manier gezien als je bent gek, maar je bent niet gek. Hallo? Nogmaals, je bent niet gek. Er is een situatie, omdat iedere keer zie je in de krant, ja, 600.000 mensen komen bij, omdat ze psychic niet goed in orde. En ik vrees hiervan mensen, mijn hart gaat uit naar mijn Nederlandse. Ik ben niet in Nederlands geboren, maar ik heb meer dan over 20 jaar daar gewoond. En ik voel mezelf een Nederlandse. En ik voel het vreselijk vanwege doordat ik lees dus in de kranten. En ik kan die mensen niet pakken. En de enige manier is door deze video's om even te doen. Om even de mensen even voor te genezen, om ruststelling te geven dat je bent niet gek, oké? Ik werk vorige jaar aan een psychic line en ik moet zeggen bedankt naar Anneke. En ik weet dat je zal deze video even luisteren naar Anneke. Hartelijk bedankt. Mijn pad is veranderd en ik moet even verder. En maar maakt niet uit. Jullie kunnen connect met Anneke. Als je zoekt een psychic uitleggen, connect met Anneke. Ze heeft, er is een prominent website in Nederlands dat heeft, dat doet psychic Lezing. Want ik werk voor Anneke vroeger. En dit is zeer belangrijk. Je kan connect met dat website. Daar is heel veel mensen daar. Dat kan je helpen. En even door deze systeem verwerken. Omdat wat verandert is dat wij zijn. Verandering is vanaf december 21, 2012. En in 2013 heel veel mensen
hebben heel veel emotional pain om te verwerken. En die wordt verdrietig. En die wordt depressed. En die wordt out balance. En die raken mentally out balance. En dat soort of ding. En je ziet het in de paper, in de krant bijkomen. Dat ja, daar is zoveel mensen bij gekomen. Maar geen organisatie. En geen manier om de mensen om te helpen. Omdat de GGD is druk bezig met deze mensen. Ik lees het aan televisie. Dus arme vrouw in het midden van de nacht zit ze op haar fiets. Op de snelweg. Ja, sorry. Ik ben een menselijke mens. En mijn hart ging daaruit. Maar omdat er is zoveel van deze situatie is omstaan nou in Nederland. Er is niet genoeg organisatie om deze mensen om te helpen. Dus ik vraag iedereen die deze video gaat bekijken, even gaan delen om mensen te realiseren. Ik ben niet gek en je kan ze even proberen. Connect met Annika aan haar website. Ze hebben een heel leuke website met veel verschillende mensen. Die kan je helpen op veel verschillende gebieden. Oké? Je kan ook met mij connecten. Maar je kan gewoon je tijd even inzetten. Hoe laat en zo. Omdat ik heb geprobeerd. Dus ik laat het even naar beneden. Je kan het zien bij het eind van deze video. Hoe je kan met mij met clarity even kan connecten. Oké? Als we gaan even verder, we gaan even kijken naar het kruin van de problemen. Dat is heel veel mensen veranderen van één sterrenbeeld naar een andere. En dat komt door de verschuiving van de 13e sterrenbeeld dat komt binnen. En het is moeilijk genoeg voor heel veel mensen. En wat gebeurt is dat de medicine world bekijkt niet. En dat is de verandering dat komt in 2032. De hele medicine world gaat even veranderen. Omdat tegenwoordig zie je dat mensen gaan vaker naar een alternatieve methode van genezen gaan zoeken. Vanwege dat ze krijgen niet wat ze zoeken in de medicine world. En er is niks mis mee daarmee. Want je kan gewoon even balance de medicine, de science en de astroloog. En dat is wat we moeten doen. Dus nogmaals, er is niks tegen de medicine world. Je moet samenwerken met de medicine world en samen met de astroloog. Want als je weet wat zat in je birthchart, wat gebeurt iedere maand met die planet in je birthchart, dan kan je even balance even krijgen. Maar niet alleen dat, maar je kan ook jezelf beginnen te verstaan wie je bent en waarom deze situatie gebeurt. Dus als ik ga even verder. December 21, 2012 was er een verschuiving van de harde. En daar komt in een zeer sterke hoge energy vibration. En dat heeft een effect op iedereen. Oké? En de beginnen van de verstijging van verwaarde mensen in Nederland beginnen op te stijgen vanaf 2013. Oké? Dus wat is hier aan de hand is door de verschuiving van de harde is deze situatie met jullie en met mensen beginnen te veranderen. En daar komen heel veel mensen die raken out balance. Want ik vind ze niet in verwaarding. Ik vind dat ze is out balance geraakt. Oké? Omdat je heeft mensen die hebben verschillende personality. 5, het kan op de 13. En wat gebeurt er is dat die zijn out balance geraakt. Sommige mensen is dat wanneer ze is geboren, komen ze soms terug met bepaalde
situatie dat ze hebben in de vorige leven, dat is niet goed verwerkt en het komt terug in deze leven en ze hebben daar wel een grote problemen hier op, oké? En dat is het probleem. Wat gebeurt nou is dat je hebt heel veel karmatic situatie, daarbovenop geloof jullie niet in niks, dat is een ander ding, want je moet wel in iets geloven en je hoeft niet naar de kerk om te gaan, maar je moet realiseren dat we zijn hier niet voor seks, drugs en rock'n'roll. We zijn hier om een lessen. Nogmaals zie de aarde, deze planeet, als een school waar je moet een bepaalde opdracht gaan afdragen. En na het eind van de opdracht kom je terug op een goede plekje. Omdat je hebt je opdracht echt goed afgemaakt. Dus als je hebt slechte relatie, als je hebt heel veel problemen met mensen en dat soort situaties. Sommige mensen komen om gewoon karma te reinigen, weet je. En zo is een psychic en medium, die komen om gewoon om te helpen in een alternatieve manier. Dus daar zijn heel veel veranderingen dat gaat gebeuren tussen nu en 2032. Dus als daar is een verandering in één planeet in de hele universe, het affect alle planeet, oké? En zo is soms af en toe krijg je planeet dat is in retrograde. Dat betekent dat die planeet gaat achteruit. En soms blijft een planeet gewoon op een blijven sector. En soms zit een beetje planeten, zoals Saturn. Als Saturn en Mars komen en zit in je birthchart, geloof me, je verandert je carrière, je verandert woning, je verandert je werk, je verandert je relatie, je verandert je huis. Maar Saturn is de planeet dat wil dat jij echt in diep gaat kijken in bepaalde dingen, oké? En echt jezelf vinden en echt je blueprint. Omdat iedereen heeft een blauwe print. Iedereen heeft een blauwe print. En iedereen heeft bepaalde informatie en bepaalde dingen dat je moet hier komen uitwerken. Oké? Dus zie niet de dag of de hele wereld zoiets als een grote feestje. Want dat is het niet. En als je de les nu niet verwerkt, kom je terug en het wordt moeilijker en moeilijker en moeilijker. Zoals als je doet een examen, je gaat een heer-examen gaan doen, dan kan het moeilijker worden. Oké? Dus zie dat alles wat gebeurt met jou in deze universe, momenteel, omdat je bent hier geboren, dat het heeft een effect op je. Ik vraag jullie alsjeblieft niet op te geven. Als je luistert naar deze video en je bent bij de laatste punt, ik vraag je alsjeblieft, whatever way, kan je met mij even alsjeblieft geef niet op. Als je neemt je leven, moet je en je komt terug om het moeilijke les dan wat je nou meemaakt. Oké? Ik kan het niet meer even vragen. Als ik heb gezegd tegen mensen, ik geef een advies. Je hoeft het niet aan te nemen, maar ik vraag je alsjeblieft. Neem niet je leven, maar geef het tijd. Even probeer iemand te vinden dat weet en voelt wat je meemaakt in je leven. En luister naar deze video's, want ik doe video's, weekly video's, maandelijke video's. Zoek de positief in je leven. En sommige mensen kunnen zeggen, ja, ik kan het niet zien. Het is daar. Door alle moeilijke situaties kom je best wel uit, oké? Je moet gewoon de universe even vraag stellen hieraan. En vraag de universe, alsjeblieft, help me hier. Alsjeblieft, als daar is wel wat, als wat Cathy zei, help me hier, ik heb hulp nodig. Maar alsjeblieft, neem je leven niet in je hand, oké? Het leven is mooi, oké? Soms komen wij door bepaalde beslissingen dat we hebben in ons leven meegemaakt. Soms komen wij in moeilijke situaties, maar alsjeblieft geef niet op.
oké? Ik kan het niet meer vragen aan jullie. Ik vraag jullie, oké? Het is gewoon een moeilijke tijd, maar als je vindt een video zoiets als dit, dat kan je even laten zien waar de kern van je problemen lag soms. Niet altijd, oké? Niet altijd. Ik wil niet iemand gaan me hier aanpakken. Niet altijd. Soms, oké, dan kan je even vinden, want niet iedereen heeft de geld om even een psychiatric help te gaan zoeken. Dus met deze video kan je jezelf even boven water kunnen blijven gaan, oké? Jij bent niet de enige dat lag in deze situatie en meer een keer deze situatie in je leven. Je bent niet de enige. Lees de krant, je ziet hoeveel mensen worden in de waarde, oké? De problemen waarom meestal van de mensen worden in de war is, als ik heb gezegd, de derde oog is geopend. Je begint dingen om te zien. Je begint bepaalde gevoelens om te voelen. Je begint een beetje raar te vinden. Je wilt niet buiten gaan omdat je ziet de dingen en je let me uit. Maar de mensen denken dat je bent helemaal gek. Je bent niet gek, oké? Dus, vergeet dat, want je bent niet gek. Het is daar. Wat je kan doen is gebruiken... vraag je Engels en vraag de universe voor divine bescherming. Vraag voor bescherming. Vraag de universe. Ik vraag je de zon, de universe voor, en je begeleiders, de geestelijke wereld voor bescherming. Het is zeer belangrijk in deze tijd, oké? En we gaan even verder. De verandering komt in 2032. En de harde, deze planeet gaat door een enorme verandering, verschuiving. En ik zit dus om jullie te vertellen van 2012. En als je gaat niet mee met de verschuiving, omdat wat deze planeet wil moeten houden, zij wil eigenlijk de liefde. Ze wil de kracht van de liefde komt terug naar ons naartoe. En doordat, wat ze wil gaan doen, is dat ze wil pure liefde op de planeet. En door pure liefde op de planeet om bij ons te staan, dan de planeet wordt genezen. Dus wat gebeurt is dat we gaan even terug om even liefde, grondige liefde. Dus meestal van ons gaat vanuit de derde dimensie naar de vierde. De vierde dimensie is wanneer je begint te realiseren dat wij zijn eenheid. Wij connecten met elkaar. Alles wat we doen heeft een reden. Alles als wij iets eten of drinken, moeten wij bedanken dat weefsel. Omdat wij zijn ook connected met de weefsel. Als je begrijpt hoe alles werkt en dat alles wat je geeft uit, krijg je terug, dan master je de vierde dimensie. En dan begint je naar de vijfde dimensie te gaan, waar je krijgt innerlijke wijsheid. En deze innerlijke wijsheid krijg je door de connectie dat je hebt, de begrip van hoe bepaalde dingen is in elkaar gestaan. Waarom heb je bepaalde dingen? Waarom ben je waar je geboren? Waarom heb je de ouders wat je hebt? Want je moet je hele familie gaan genezen. En als je geneest dat en je connect met iedereen, je gaat realiseren hoe krachtig het is dat je voelt je hartchakra even onvoldoende liefde. Dus als iemand doet je wat slecht, of je kind zegt wat slecht tegen jou, dan kan je realiseren, oké, dat moet je uitkrijgen. Ja, weet je, ik stuur hem gewoon liefde. En ik vraag gewoon om hem te helpen te verstaan dat bepaalde dingen is niet juist. Oké? Dat soort of a ding. Dus je realiseert en je hebt onvoldoende liefde. Wat ik zei, en ik merk dat de meer dat je dat soort of dingen doet, het komt automatisch. En positief gedachten is zeer belangrijk. Dus dat is ook zeer positief voor iedereen. Positief gedachten. En je leert hoe je moet manifesteren bepaalde situaties in je leven.
Dus tussen nu en 2032 gaan we vanuit of de tijd van de vis naar de tijd van de waterman. Oké, en de tijd van de waterman is echt een verschuiving. Een verschuiving. Iedereen gaat het willen. Vanwege doordat de aarde verschuift en met de verschuiving van de aarde, je gaat even zien hoe krachtig en dat heel veel dingen worden gewoon alles wat is negatief en wat niet eerlijk oprecht is, het gaat even vallen. Het gaat even crumble. Oké, dus realiseer dat alles wat je geeft uit, je krijgt het direct terug. En dit jaar is de jaar van de magie. Dit jaar draagt de energie van de magie, maar ook die energie van de raad van fortune. Dus voor heel veel lukt eer mensen en heel veel andere mensen die heeft positieve gedachten die hele tijd en doet goed voor andere mensen, krijgt zeer positieve dingen in zijn leven terug. Vanwege dat ze realiseren dat de meer dat ik positief kan denken en de meer dat ik positieve dingen doe voor andere mensen en de meer je doet voor andere mensen, is de meer krijg je wel terug. De meer dat je geneest je art chakra en je realiseert dat laat die ego los, dan ga je even zien hoe positief en alles valt in elkaar in je leven. En het is niet makkelijk, ik ga het even nou zeggen, het is niet makkelijk, het is dagelijks dat je moet blijven houden, een situatie vragen. Als je komt terecht in een moeilijke situatie, je vraagt even de universe voor hulp. Als je gelooft niet in iets, alleen vraagt de universe voor hulp. Vanwege door de universe is de source en de zon is de creator of alles. En de zon, als je vraagt aan de zon, dat is de creator van alles. En die helpt je, oké? Ik kan niet tegen jou zeggen dat je moet de engel of je gids, als je daar niet in gelooft. Het is wat je in gelooft, oké? Dus vraag even. Maar wat is zo prachtig met deze 13e planeet? Het was altijd hier, maar die informatie was niet gegeven vanwege dat sommige mensen waren niet klaar voor. Omdat niet iedereen zijn klaar voor de waarheid. Niet iedereen wil uit de Pandora-box komen. Niet iedereen wil zichzelf van de matrix afhangen. Dus je blijft, en daarom de boek dat ik heb geschreven, Remove the Veil of Illusions. Dat betekent dat laat de sluis weg en kijken voor jezelf. En door jezelf vragen te stellen en even op zoek naar informatie, kom je daar terecht. Want als je vraagt naar je gids, als je zit met jezelf aan te denken, ja, ik wil weten als dus deze informatie is waar. Als ik heb altijd gezegd tegen mensen, Google that shit. Oké, dus. En als je gaat even googlen, je gaat even communiceren en je gaat even opzoeken. Je hoeft mensen niet te vragen als je kan lezen. Als je kan niet lezen, dan ga je eens even connecten met een spiritual groep. Of ga je eens even luisteren naar video's of dat soort van ding. Maar de positivity en wat we willen voor jullie is een verandering van je hele onbewustheid en bewustheid om positief. Als je trekt positieve energie, dan have die energy vibration van de hart ook positief. Oké? Maar wat gebeurt hier is dat, en waarom deze video's, is dat voor de mensen die zijn in de war, je kan even weten, soms waar lag bepaalde van je situatie, behalve van de maatschappij. Ja, het is best wel moeilijk in de maatschappij voor mensen van de leeftijd, ja, zeg maar 40 tot 55. Het is best wel moeilijk, dat wel. Maar niet dat alleen. Dat heeft een invloed op de maatschappij momenteel. Het is dat de verandering en de verschuiven van de aarde is een shift van consciousness, een shift van bewezenheid. En je zit zo, dus je bent echt niet in balance en je moet leren even jezelf in balance. En door dat, dan kan je creëren positief ding rond jou. Oké. Moet ik mijn bril opzetten, omdat nu gaan we even verder
Omdat ik wil gewoon deze video van een uurtje doen. Oké, dan heb ik gewoon 1 video om te kijken. Oké, wat verandert is dat die tijdspan van de Pisces, die vistijd, omdat we hebben tijd van de vistijd. En dat heeft een effect op ons, omdat wij zijn allemaal geboren in de tijdstijd van de vis. Het wordt veranderd. December 21, 2012. Het begint de verandering daar naar de waterman. Oké? En met die energie van de waterman, daar is echt verschrijven. Zie je, de vrouw geeft de water uit van de emmer. En dat is echt verschrijven. Dus je conscious awareness, je bewustheid wordt veranderd ook. Oké? Leer deze dingen. Dan weet je waarom voel je en waarom ga je door verschillende dingen in je leven. Dus je nu begint te vibrate in de tijdspan van de waterman. Oké? En dit blijft tot je gaat transformeren naar de geestenwereld. Oké? Maar wat gebeurt door de 13e planeet is de verschuiving van de mensen die zijn op die waterman mensen die zijn geboren op 20 januari tot en met 18 februari is een grote verandering voor jullie omdat je bent en je wordt en je gaat even transformeren naar de energie van de steenbokmensen. Dus, nogmaals, als je bent geboren op januari 20 tot en met februari 18, je bent verhuisd en je wordt getransformeerd naar de zodiac sterrenbeeld van de steenbok. Oké? En de mensen die is geboren op februari 17 en 18, je blijft wel een waterman. Je blijft wel een waterman. Dus de mensen die zijn geboren op februari 17 en 18, je blijft wel een waterman. Dus nogmaals, de waterman mensen worden nou een steenbok mensen. Oké? Dus je wordt getransformeerd. Dus 2032 de verschuiving zal veranderen. En dat is het reden waarom je voelt jezelf zo. Omdat je bent een luchtpersoon. En nu ga je echt een stabiel persoon. En je brengt in stabiel in je leven een aarde element. Dus je gaat even werken met de energy vibration van de aarde samen. Dus dat wordt een beetje moeilijk voor jullie vanwege doordat van een luchtenergie. Want lucht is altijd echt niet stabiel. Dan ga je naar een stabiel persoon. En dit bracht je verwarren. Oké? We gaan eens even verder, want ik wil gewoon dit in een uurtje doen. Als we bekijken de vismensen. De vismensen zijn geboren van februari 19 tot en met maart 20. Dat is in de 3-dimensie. Als je wordt veranderd en de verschuiving komt voor jullie vismensen, je wordt nou een waterman mensen. En dit is niet zo moeilijk voor jullie vis. Dat je gaat even waterman. Omdat je bent een waterteken. En je wordt een luchtteken. Dat is niet zo moeilijk. Omdat jullie waren dat was niet balans. Jullie waren niet mensen die heeft een stabiel en balans zijn. Dus dit verschuiving is niet zo moeilijk. Is alleen dat je bent niet in de cloud. Je bent in de water. Je bent onder. Je bent niet meer boven. Je bent nou onder. Dus niet vergeten. Ja. De vismensen worden die waterman mensen. Oké. Maar
Als je bent geboren op maart 12 tot en met 20, je blijft wel en vismensen, oké? Dus nogmaals, als je bent geboren op maart 12 tot en met 20, blijf je wel een vismensen, oké? Dus dit is best wel goed voor de vismensen. Dit wordt niet veranderd, je blijft gewoon een vis, oké? We gaan eens even verder en we bekijken die rammensen en wat gebeurt voor de rammensen. Ja, sorry, ik heb geen Nederlandse kaart, dus er zijn heel veel tekenaars in Nederlands. En als je kijkt deze video's en je wil wel wat astrology kaarten in de Nederlandse taal maken en even naar mij sturen of zo. Ik zal het wel leuk vinden, omdat we moeten ook, ik laat jullie niet uit. We gaan hier even door, mensen. Dus als er is wat tekenaar, of je weet iemand dat is een tekenaar en wil wat extra geld verdienen en dat soort van ding, en ze hebben geen werk of zo, laat ze even de 13 zodiac sign even gaan maken en dan breng dat in, oké? Even mijn sturen dingen, zo ik kan even een reclame en zo voor jullie en een testen voor jullie doen. Dit is best wel goed, omdat soms je hebt zoveel brilliant mensen dat zitten zonder werk en yet still je bent zwaar creatief en je kan tekenen. Probeer dit, maak even wat astroloog en dat soort of ding. En communiceer met mij, contact mij, dat ik kan best wel je helpen om dit even in de markt te zetten, oké? We gaan even verder. Die rammensen. Als je bent geboren maart 21 tot en met april 19, je wordt nou een vispersoon, oké? Dit is een beetje moeilijk. Dit wordt echt moeilijk, dus als je merkt jezelf dat je wordt echt... je voelt jezelf out of balance. Je wordt helemaal gek. Dit is de reden. Omdat als je bent een vuurenergie. En je bent een vuur en een stabiel mens. En je wordt een vis en een watermens. Water heeft geen shape, oké? Water neemt whatever vorm. Jij bent een stabiel mens met één vorm. En nou ga je veranderen in een waterteken. Dat is niet goed. Dat is helemaal niet goed. Je wordt helemaal gek, oké? Dus realiseer dat als je bent een ram en je wordt een vismensen. En dit is een beetje moeilijk voor sommige mensen, oké? Neem contact met mij op. En we kunnen zien hoe we kan daar even samen dit even uitwerken. Oké. Dus mensen die zijn geboren op april 19 blijf wel een ram mensen. Oké. Mensen die is geboren op april 19 blijf wel een ram mensen. En dit is zeer positief. Dit is echt zeer positief. We gaan even verder naar de stiermensen. De stiermensen. Stier. Oké, je bent een stier. Stier is een aarde element. Oké. Je bent geboren op april 20 tot en met mei 20. Nou word je een ram. Nou word je een ram. Dit is niet zo moeilijk. Dit is een makkelijke, want je bent allebei een stabiel sterrenbeeld. Dat betekent dat je bent aarde en vuur. Dus dit is echt stabiel, want vuur kan niet stad in de lucht. Vuur moet van de grond afstaan en jullie zijn een aarde element. Dus jullie balanceren elkaar. Dus dit is best wel makkelijk. Alleen dat je zal een andere energie dragen voor jullie stiermensen, oké? Dus je stiermensen worden een ram nou, oké? De stiermensen worden een ram nou. Maar voor de stiermensen, mensen die zijn geboren om mei 14 tot en met 20, je blijft wel een stier. Dus als je bent geboren tussen mei
14 tot en met 20, je blijft wel een stier. Oké? Dus is leuk. Oké, we gaan eens even verder naar de tweeling. De tweeling mensen. De tweeling, je bent een lucht element. En de tweeling, als je bent geboren op 21 mei tot en met 21 juni, je wordt een stiermensen. Oké. Dit is een beetje moeilijk voor jullie tweelingmensen, omdat je bent een luchtmensen. Je bent niet een stabiel sterrenbeeld. En je wordt nou een stabiel sterrenbeeld. Dus dit wordt een beetje raar voor jullie. Dus je merkt de mensen dat zal in de waarheid komen, is de tweelingmensen. Vanwege dat je gaat vanaf luchtenergie naar een aarde-element, which is een stabiel element. En daar ga je even uit balans raken. Dus het is zeer belangrijk, als je wil een consult met mij opnemen. Dit is zeer belangrijk dat jullie dit kunnen best wel doen. Oké? Dit is zeer belangrijk. We gaan even verder naar de kreefmensen. En de kreefmensen, wie zijn jullie? De kreefmensen zijn water. Dus je bent een beetje onstabiel. Sterrenbeeld. De kreefmensen, wat gebeurt hiermee? Als je bent geboren op juni 21 tot en met juli 22, voor jullie kreefmensen, wat gebeurt is dat hier wordt een verandering naar de luchtenergie van de tweeling. Luchtenergie naar de tweeling. Dus dit is zeer positief, zeg maar zo. Dit is zeer positief vanwege doordat je merkt de verschuiving. En het is niet zo, het is van water naar lucht. En de water naar lucht is zeer positief vanwege doordat je heeft een positief uitzicht. Het wordt niet zo moeilijk. Oké, so voor jullie kreefmensen, je wordt wel een tweelingmensen. En kreef en tweeling, dat brengt best wel een balans in bepaalde situaties. Oké? Voor de mensen die was geboren op juli 21 en juli tot en met 22, je blijft wel een kreef. Oké? Dus nogmaals, voor de mensen die is geboren op juli 21 en 22, je blijft wel een kreefmensen. Dus dit is zeer belangrijk voor jullie. Oké? We gaan eens even verder met de Leo-mensen. De Leo-mensen is een vuur energy vibration. Een zwaar vuurkracht komt hiermee met de Leo's. En dit wordt moeilijk voor jullie Leo's, omdat je wordt nou een kreefmens. Je wordt nou een kreefmens. Dus dit is een moeilijke ding, want jullie Leo's hebben twee verschillende verschuivingen. Dus je gaat van een vuur naar een water. Dus is geen pittige situatie. Dus je gaat even merken dat heel veel Leo-mensen worden een kreef. En deze situatie wordt een beetje onbalans gaan inkomen in je systeem. Dus wees voorzichtig hier. Want je gaat even zien deze verandering inkomen. En dit is zeer belangrijk. Dat jij even wat hier kunnen doen. Oké? Dus let me hier op. Oké? Let me hier op. Oké, voor die Leo's, mensen die was geboren op augustus 21 tot en met 23, wordt wel een kreef. Dus de mensen die was geboren op augustus 21 tot en met 23, je wordt wel een kreef. Voor de mensen die was geboren op 11 augustus, blijf wel een Leo's. Dus als je bent geboren op 11 augustus, je blijft wel. Dus 11 tot en met september 16, je blijft
wel en Leo. Oké, dus this is good en Leo. This is good. Dus we gaan even verder. We gaan even bekijken bij de maagmensen. En de maagmensen is die element van de harde. De maagmensen, wat heb je mee te maken is dat je bent verschuiven naar de energy vibration van de Leo. Dus dit is wel makkelijk. De maag en de Leo is best wel makkelijk, omdat jullie zijn twee stabiel teken. En deze twee stabiel teken, de verandering en de verschuiving van deze twee stabiel teken is niet zo moeilijk. Je gaat van aarde naar vuur. Dus je moet die passie, die innerlijke passie, en dat klopt wel, vanwege door jullie maakmensen. Wat hier gebeurd is voor jullie maakmensen, je krijgt je passie terug. Dus je energy vibration wordt veranderd. Dus je hebt een klein beetje veranderd en misschien word je een beetje depressed en dat soort van dingen. Maar voor de maagmensen, je wordt nou een vuur element mens. Oké? Oké. Wat staat hier in de verandering voor de maag? Mensen die is geboren op september 17. September 17 blijf maag. Oké? Als je bent geboren op september 17, je blijft wel een maag. Oké? Je blijft wel een maag. Als je bent geboren op september 17, je blijft wel een maag. Ik zit even wat om te bekijken, want augustus, begin september is best wel, de maag. Oké, ja, dat klopt. Oké. Dus dit is wel wat. Het is niet zo moeilijk. Als we gaan even naar de weeskal-mensen, which is een lucht energy vibration. De weeskal-mensen is echt een lucht energy vibration. En die bracht de balans. Nou, je wordt een aarde-element. Nou, snap ik deze verschuiving vanwege doordat de maagmensen zijn ook mensen zoals de weeskal die zoeken echt balans en zoeken eerlijkheid en oprechtheid. En dit wordt moeilijk voor jullie weeskal mensen, want je bent een lucht energy vibration en je wil gewoon stabiel gaan blijven. Je wil gewoon stabiel gaan blijven. Dus dit wordt even wat voor jullie. Want hier krijg je echt wel. Want je gaat vanaf aarde naar aarde. Je gaat wel van de weeskal lucht naar een aarde element. En je gaat van een onstabiel energie naar een stabiel energie. En dat wordt moeilijk voor jou. Want jullie weeskalmensen zijn niet zo. En de marktmensen zijn een beetje ingetrokken. Maar als ze wat zegt, dan krijg je daardoor. Dus ja, dit is even een verschuiving. Een groot verschuiving. Dat heeft een invloed op je leven. Want je wordt wel een aarde element. Dus wauw. Oké. Dus, we gaan even verder. En ik moet zeggen, de mensen die zijn geboren op, die echt, de weeskalmensen worden echt de maagmensen. Oké? We gaan even verder naar de schorpionetjes. De schorpionetjes is best wel makkelijk, is het niet, omdat je bent een waterelement en je wordt nou een luchtelement. Dus het is niet zo moeilijk, maar water naar luchtenergie is een beetje verschuiven. En deze verschuiving gaat echt een invloed op je leven geven. Dus wees voorzichtig hierop. Doe niet heel veel. Maak jezelf niet gek worden, maar leren hier hoe je kan jezelf even een bepaalde situatie even gaan uitbalancen in je leven. En dan komt het best wel goed. Oké, dus dit wordt niet, dus die schorpionetjes, die worden de weeskalmensen. Oké, en daarom voel je gewoon jezelf echt een verandering in jezelf. Dat je
begin vraag te stellen, mensen. Oké, we zijn nu bij het eindelijke, bij de eind. Maar dit is de echte game change, als ik het kan noemen in de Engelse. Dit is echt waar de game change is. En dit is zeer, zeer... Oké, we gaan even beginnen. De mensen die zijn geboren op 22 november. Je blijft wel een weeskal. Dus als je bent geboren op 22 november. Je blijft wel een weeskal. Oké? Dus als je bent geboren op 22 november. Je blijft wel een weeskal. Daar. Als de mensen die zijn geboren op 23 tot en met 29 november, je wordt een scorpionnetje. Je wordt een scorpionnetje. Wow. Dus van een vuurenergie naar een water en een scorpionnetje. Dit is best wel een verschuiving en daarom worden mensen zo gek. Daarom wordt mensen zo kwijt. Want als je bent een vuurmensen en je gaat even veranderen naar een water. Een mensen, vuur naar water. Daar is geen tussenpunt in. Je wordt echt, je voelt dat in je onbewustheid en in je lichaam, geest. En dit is best wel zeer moeilijk voor deze mensen. Dus je gaat even meer dat die boodschappenmensen, die worden als scorpionnetje, daar is een probleem en daar komt best wel een probleem voor jullie. Dus als je bent geboren november 23 tot en met 29 november, je bent geen boodschappen, maar je bent wel een scorpion. Je wordt een scorpion. Dus dit is zeer... Dit is wat, dat is zeer... Oh, yeah. Oké, we gaan even verder. En dit is welcome, deze nieuwe 13e sign. En nogmaals, de naam is hier beneden. En dit is van, voor de mensen die zijn geboren op 29 november tot en met 17 december. En jij bent de nieuwe sterrenbeeld. Oké, en ik moet even verder gaan. En dan ga ik over de nieuwe sterrenbeeld even informatie gaan geven. Nieuwe sterrenbeeld. Oké, dus voor de mensen die zijn geboren op 18 december tot en met 20 december. 18 december tot en met 20 december. Je wordt niet, je bent geen Steenbok. Je bent geen boodschappen, maar je bent een Steenbok. Oké? Dus als je bent geboren. Als je bent geboren 18, dus is een boodschappenmens. Als je bent geboren 18 tot en met 20 december, word je niet meer een boodschapper, maar je wordt een Steenbok. Je wordt een Steenbok. Je wordt een Steenbok, oké? Je bent geen boodschapper, maar een Steenbok, oké? Dus het is best wel wat. Dus als je bent een boodschapper die is geboren van december 18 tot en met 20. Je bent geen boodschapper niet meer, maar je bent nou een Steenbok. Oké, je bent een Steenbok. En vanaf december 18 tot januari 20, je bent gewoon een Steenbok. Nee, je bent gewoon een
van december 18 tot en met 20, je bent gewoon een boodschap, niet meer boodschatter, maar een steenbok. Oké, nogmaals, mensen die is geboren op december 18 tot en met 20, je wordt een steenbok. Oké, dus we gaan even terug naar de nieuwe sterrenbeeld. Ophiuchus. Oké, het is van november 29 tot en met december 17. Oké, en wat moet ik aan jullie vertellen is dat jullie zijn die genezers. Oké, dus ga eens even kijken wanneer je bent geboren. Ben je geboren tussen november 29 en december 17? Je bent de genezing. Dus je kan iedereen genezen. Dus als je merkt dat je werkt in als je merkt dat je werkt in de genezing zorg en dat soort of ding, je hebt het in je erectic field of in je oren of in je energy vibration, dat je weet dat je was wel een genezen. Oké, dus je wordt echt en genezen. Dus dit is wat is hier en het speelt. En dit is de informatie dat veel mensen wil niet uitgeven. Maar wees voorzichtig, omdat de krachtige energie van de genezing in je erectic field, in je oren en in je hand. Dus als je merkt, als je vindt dat je gaat naar de acupuncture en dat soort van genezing dingen met kristal en dat soort van dingen. Dat komt door dat je heeft dat genezing in je lichaam. En ik moet best wel zeggen, ik heb het wel meegemaakt, want daar is iemand dat is zeer belangrijk voor mij. En hij is geboren op 15 december. En ik heb het meegemaakt jaren geleden, dat als ik heb pijn ergens en ik vraag hem even daarop te zetten, is wel de pijn weggenomen. Maar wat ik moet aan jullie leren over deze situatie, als je gaat genezen met die aan, je moet altijd je hand wassen of knock it off of zo, omdat je trekt die andere persoon energie. Dus wees voorzichtig. Die elke keer van deze genezing, omdat met alles is daar yin en yang, is daar wit en zwart. Die elke keer is dat, als je werkt op de negatieve kant, kan je mensen leven nemen. En dat gaat echt een invloed op je heeft. Dus ik vraag jullie alsjeblieft om wees voorzichtig met deze informatie. Oké, wees voorzichtig met deze informatie. Ik zie dat. Ja, ik heb veel meer informatie, maar ik ga het even onderbreken en dan ga even op een nieuwe. Oké, welkom terug. Oké. Dus, we zijn hier door de 13e sterrenbeeld. Het is zeer belangrijk. Dit heeft een effect op iedereen. Het is zeer. Ik kan het niet meer stress hoe zeer belangrijk dit is. Dus het is zeer belangrijk dat jullie allemaal, let me hierop en weet wat het is aan de hand met jou. Waarom? Omdat heel veel mensen weten niet dat we zijn connected met die planeet en alles wat zit in je birthchart. Het is zeer belangrijk. Oké? Dus, en nogmaals voor de mensen, jullie zijn de bijzondere mensen op deze aarde, sommige van jullie. Dus als je bent geboren tussen de tijdspan van november 29 tot december 17, je bent echt een genezing. Je kan met je energie en je hand en je krijgt wel, je bent beschermd, je bent bezeeld en bestempeld met een healing modality. En wat is een genezing modality? Is iets dat is in je erectic field. Het is iets dat je bent geboren met. En je weet op dat manier hoe je kan genezen. Omdat de world wordt veranderd. En momenteel zie je heel veel healing modality van
bepaalde systeem komt binnen. En jullie als genezing moeten best wel connecten. Vraag jezelf met wie en welke planeet en welke systeem moet je gaan even. Want voor iedereen is het verschil. Vanaf volgend jaar ga ik echt even informatie over jullie gaan doen, vanwege dat dit is zeer belangrijk. En ik ga het even, en ik wil jullie even adviseren, zorg en wees voorzichtig wat je doet met deze krachtige genezing wat je heeft, dat je het niet verspreiden. Dat je het niet verspreiden, oké? Dat was wel wat. Oké, we gaan even kijken naar de mensen die is geboren in het wisselende jaar. En de wisselende jaar zijn de jaar die is met 29. 29, oké. Dat is de wisselende jaar. Jullie zijn vismensen en daar is ook, jullie zijn bijzondere mensen. Oké, daar is 3 vormen van bijzondere mensen. Je hebt de Nieuw Sterrenbeeld, which is de genezing. De mensen die zijn geboren in schrikkelende jaar. Jullie zijn psychic. Jullie zijn psychic, oké. Jullie zijn de beste psychic, oké. Jullie echt werken met de ongezien world, the spirit world beyond the veil. Jullie zijn echt psychic, oké. En jullie worden de beste psychic omdat je verjaardag is iedere 4 jaar. En daar moet je even je birthcard gaan even bekijken, oké? Omdat jullie zijn mysterious. En doordat je bent mysterious, je werkt met de 7 en 9 dimensie, oké? En met Neptune, omdat daar is zoveel informatie in Neptune. En je bent gewoon een vismens. Je bent de vismens, omdat je bent geboren in de tijdspan van eind februari tot maart, oké. En dat is 29, het is die vismensen. Dus jullie zijn de beste psychic en dat soort van dingen. En je kan even connecten met de unseen world. Dus jullie zijn nodig om even te connecten met de buitenwezen being dat komt in, oké. Alright, dat is de tweede. De derde zijn de cupsmensen. En wie zijn de cupsmensen? De cupsmensen, en als je ziet de verschuiving, de cupmensen zijn eigenlijk meer cupsmensen komen binnen met deze verschuiving. Je ziet hoe dubbel. Mensen die is geboren of op de eind van de maand, hoe dubbel dat is. Dus heel veel cupsmensen komen binnen. En jullie worden jullie cupmensen gaat connecten met andere cupmensen en jullie brengen een connectie. Dus jullie cupmensen gaat connecten. Met die connectie, je gaat onder mensen even in balance brengen, oké? Dus jullie zijn de mensen dat gaat anderen in balance brengen, oké? Dus als je bent een cupmensen en je merkt dat want cupmensen is niet de ene of de ander. Je kan al van één zegt je bent een waterman en je bent verandering met die vis, water en vis. Dus je bent half water, half vis, oké? Is zoiets als de steenbokmensen. De steenbokmensen tekenen is de gaten de gaten over en de al van de lichaam en die eind is de vis-eind, oké? Dus dit is zeer, zeer belangrijk dat jullie realiseren dat je draagt 2 verschillende zodiac energy vibration. Dus je bent zo krachtig, je kan werken met allebei en je kan jezelf verplaatsen in allebei. Dus dit is zeer positief. Het is hoe u als een persoon gaat die informatie even gebruiken. Want misbruik van deze informatie kan leiden op een
moeilijke zeg ik niet, maar je moet realiseren dat je moet bepaalde situatie even in een positive look even kunnen bekijken, oké? Er is zoveel verandering dat kwam. Ik zal proberen even de informatie hier onder te leggen. En voor de rest, ik wens jullie een zeer... Ja, het wordt moeilijk. En dit is de grootste probleem. Wat mensen niet bekijken. Want je kan niet leven in een maatschappij waar zoveel mensen raken in de waarde. En je gaat niet even onderzoeken wat is het reden hiervan. Dus als je wil een gesprek met mij, als je wil een consult met mij doen, kan je even mijn connect. De links zijn allemaal beneden. Ga eens even op de website zielzoektocht.com. Even op zoeken naar de link. Je kan even via PayPal betalen. Het is zeer belangrijk en vertrouwbaar met PayPal. En we kunnen even hier werken dat je kan in balance komen. Omdat ik weet het niet, als de mensen in de maatschappij hebben dit niet gelezen, weet je. Ik maak me zorgen hierover. Ik maak me zorgen hier over de mensen die is zo in de waarde geraakt en moeten zo lang wachten op hulp van de maatschappij. En soms heb ik niet kunnen wachten en heb ik niet kunnen overleven. Dit is niet goed voor onze maatschappij. We moeten hier iets aan doen. En ik vraag de overheid instellen. Ik weet het. En ik heb altijd gezegd, ik weet het. Het is moeilijk voor jullie. Maar we moeten wel een manier zien te vinden dat deze mensen worden geholpen. Oké? Laten we even proberen de alternative method als die medische method gewerkt niet, omdat niks slaan is niks krijgen, oké? Dus ik vraag jullie alsjeblieft, en ik weet dat jullie van de overheid kijken deze video ook, en ik vraag jullie alsjeblieft, zorgen voor een manier, omdat we kan niet laten onze maatschappij gewoon instorten doordat daar is geen hulp voor deze mensen. Er is heel veel van ons, whatever you might vraag mij, wat zeg maar er is heel veel alternative mensen die snappen en kan bekijken en kan connect met sommige mensen om die dingen wat ze zegt, wat andere mensen niet snappen, om even in rust en in balance om te nemen. Dus ik vraag jullie allemaal, ik hou van Nederlands, mijn hartelijk daar, en mijn hart zal altijd daar liggen, maar we moeten iets aan deze maatschappij doen. We moeten verminderen van mensen in de verwarring even naar beneden even gaan dalen, oké? Ik moet zeggen, ik stuur jullie allemaal liefde. Dat is alles wat ik heb voor jullie. En ik wens jullie een zeer prettige verschuiving. Want het was ook moeilijk voor mij. Maar ik ben daarover gekomen, want ik ben vuur. Ik ben een balance. Een balance sterrenbeeld. En ik ga terug naar balance sterrenbeeld. Dus mijn was niet zo. Ik kon het wel overleven. Hier. Ik heb het kunnen overleven. Ik moet wel zeggen, ik doom voor jullie. En ik wens jullie allerbeste. En ik ga het zeggen namaste. En ik spreek jullie kwaad.